Hey, Carla, toch? Ja. Carla, niet Gerda, hè? Carla. Carla. Carla, jij bent hier ook bij Noorderwind. Ja. En ben jij gezellig kijken als publiek of ga je ook nog met Willem even interviewen? Nee, ik ben aan het fotograferen voor Willem. Oh, wat leuk. Je helpt Willy een beetje. Ja. Nou, wat leuk, hé. Ja. Hoe lang doe je dit al? Oh, af en toe een keer. Af en toe een keer. Als Maar ik- je komt wel vaker bij Ja. Willem. Jullie zijn wel maatjes. Ja. Wat heeft die Willem toch wel vrienden? Ja. Maar je vindt het wel leuk. Heel gezellig. Nou, wat ga je morgen doen? Naar mijn ouders. Mijn moeder zit naast me. Dat is je moeder. Die gaat me zo meenemen. Ik heb wel een idee. Speelt op dit stuit nog of Morgen hartstikke? is waar we zijn. Verschillende bands spelen. Dit is een leuk feest. We hebben een ander feestje. Oh, oké. Nou, dat mag 40 jaar wel. bezig met muziek. Nou, hey. Dat Carla, valt dit gitaar? even zo Nee, ik heb verschillende instrumenten Zeg, gespeeld. even liken. Bas speelt, Even Fred liken. speelt, Even liken. gitaar, keyboard hebben we zelf gespeeld Willem is aan het praten. Willem is en aan vooral blues aan. Daar ben ik het natuurlijk praten. helemaal van. Carla.